Deze simmer hebben ze haast net jet of zo'n eerlijbijen die je om de eren vleenen of in het glasje fris zitten. Vorig jaar een pleeg en nou net. Ongedierte bestrijder Fouke Dijkstra uit Oud Woord weet hoe dat komt. Heel veel de mensen die zeggen natuurlijk, het komt terug een koude winter. Nou, dat is absoluut niet weer. Het komt terug gewoon een heel wierd, 4 jaar en ja, eigenlijk een hele wierde zomer. En daardoor hebben we volle minder wespen. Het aantal insecten wisselt vanzelfs in alle jaren, maar in 2021 is het toch heel opvallend. In mijn carrière als ongediertebestrijder, wat ik nu 22 jaar doe, had het eigenlijk nog nooit zo. Kan ik het me net herinneren dat het zo is, maar ja, over jaren heb ik wel dingen hier is het oren net. Ten opzichte van verjaardag hier moet rekenen een vierde part, ik denk wel 3 vierde minder dan we die hebben. Voor het hier ja, aardig minder en even 2 alleen. Ik denk wel meer dan de helft. Jo, er hield iets meer over een grotere soort eerlijbij, de hoornaar. Ook die had het deze simmer dreig gewoon. Horenaar is natuurlijk wel wat sterker, maar ja, dat juist ook. Er is gewoon een trend dat er gewoon van die volle minder wespen binnen terug het minder waar. En we hadden er nog wel werk van, maar volle minder dan vorig jaar. Kunnen wij in een mooie nijsimmer ook nog oorlast verwachten van de eerlijbij? Ja, absoluut niet. Ik verneem nu al dat het een dalende trend is met het onmelden van bepaalde wespen. Het begint in het 4 jaar al. Een jonge koningin die maakt een nestje. Ze leidt ze eikens in haar te bouwen nestje. En daar komen larven uit en die moet ze voeden. En dat is de cruciale moment. Dan moet het mooi aanwijzen. Dan is er een protte voeding. En dat wieder van die net. En toch een protte regenwater. Had een heel protte jonge koningin die het nestje bouwen wie het net overleeft. En die ben daar in. Daarom hebben we volle minder nesten. En zullen er nou in het nijsimmer absoluut niet meer wijzen. Want die ben er gewoon net.